Oké, okay, gaat ie, jongen. Ik klik ze aan voor jou. 4 stuk zijn het maar. Oh, daar is die! Daar is die! Ja mensen, voordat deze video verder gaat, jullie weten dat ik ga vragen, maar like deze video allemaal massaal. Packs met Paske dus eenmaal op mijn account en Squad Builder Battle op Koens kanaal. Abonneer ook even op mijn kanaal, echt 70.000 abonnees, jongen. We zijn er zo dichtbij. We zoeken echt nog maar 200 man om dat te doen. Doe dat hieronder. Abonneer ook zeker even op dat vette nare joch. Dat kan hier allemaal in de linkjes hieronder. Vind je dat ik goed bezig ben in mijn leven? Ja, je hebt de laatste tijd goed bezig in je leven. Wat dan? Je bent lekker vrolijk, je bent op tijd. Redelijk. Je bent niet geprikkeld. Nou, ik heb nu nog niks gegeten, dat is wel echt gevaarlijk altijd. Ja, dat is wel gevaarlijk. Ik denk, als het nu weer dramatische packs oplevert, terwijl ik weer Elite 1 heb gehaald, dan zie ik het niet meer zitten. Er zit niet heel veel iets goeds in, jongen. Nee, dat is het stomme inderdaad. Maar ja, weet je, ook als er wel wat goeds in zit, dan krijgen we het echt oprecht nooit. Nou ja, dat is ook een feit eigenlijk inmiddels. Ja, dat is echt een feit. Er kunnen er 2 hele goede in zitten, maar dan packen we die toch niet. Ja. Dus we moeten het sowieso een beetje van het... Hey, wacht even hoor. Ja, ik ben er weer, jongen. Ik ben wel echt net wakker. Je ziet het echt aan mijn hoofd ook. Ja, het zal best. Ik ben ook echt niet lang wakker. Ik zie er ook echt uit alsof ik net uit bed kom rollen, letterlijk. Ja, maar ja, jij rolt ook letterlijk je bed uit die stoel. Ja, je ziet het. Kijk, daar ligt hij. Ja, ik zie het niet, maar... Nee, ja, straks op een dag zie je het nog een keer, jongen. Ik zie het bedje lekker achterin, netjes opgemaakt, ligt hij daar achter me klaar. Ja, met weer zo'n tissue op je nachtkastje weer. Nee, die heb ik net weggehaald. Ja, zie. Die glaszak is ook even schoongemaakt. Weiland, bedankt jongen. Dat je op mijn kanaal de packs gaat openen. Ja, tuurlijk. Dat vind ik echt een hele eer. Ik zie geen pack staan. Bij mij wel net, maar bij jou zie ik ze niet. Ik ga wel even uit je ultimate team en weer erin. Oké. Okay. Kijk jongen. Zo. Schreef vast hintjes. Nou, wie zou dat wie nou zijn? Wie zal dit nou zijn? Ja. Griezmann. Aguero. Precies, Aguero. Fernando Torres. Costa. Dus ze staan klaar, jongen. Maar eerst gaan we even naar Team van de Week. Team van de Week, sorry. Heel goed. Geleerd, jongen. Ik let er echt de laatste tijd heel erg veel op, ja? Ik wil nog even toelichten dat we vandaag voor eens, maar niet altijd, maar voor één keer packs met Paski op het kanaal van Paski. Eigenlijk moet je ze ook packs met Weilando of zo doen, maar het is packs met Paski. En ja, we draaien de rol even om. Ik doe de Squad Builder Battle van deze week op mijn kanaaltje. Hopelijk ook vandaag. En de vette, die mag een keertje zijn. Geweldige rewards op zijn eigen kanaal openen. Ik wist niet helemaal 100% zeker of we het echt zouden doen deze week, maar we gaan straks zien wat ik heb behaald. Dus het is een beetje gênant op mijn eigen kanaal om zulke rewards ook. Maar Team van de Week is ook echt gênant. Mag ik het zo een beetje gênant? Ja, wel, maar misschien dat die Insigne en Goretzka toch nog wel iets zijn, of niet? Ja. Insigne is toch een kleine 2 ton? Ja, maar hey, daar doen wij het voor. Kom op, even eerlijk. Ja. Oh. Hey. Zo. Oh. Extinct. Zo. Nah, ja, dat betekent wel dat die... Die gaan wij packen. Dat betekent wel dat hij, ik denk dat hij wel 2-3 ton is. Zo! Deze anderhalve ton. Deze anderhalve 10k. Ja, ik heb geen Team van de Week pakketten, dus dat is zonde. Ik heb alleen de rode, gouden sloven. Ja. Ja, jongen, dan gaan we naar die geweldige pakketten van El Vette Nare. Er is geklikt. Wat heb je nog gehaald dan? 2. Ja. Ah joh, maakt niet uit. Jij hebt helemaal van nul, hè. Ja, ik moest alles op die dag nog doen, jongen. Dat was veel te veel. Ja. Zwaar. Ja, precies. Het is ook mentaal heel zwaar. Hierdoor krijg ik nog meer respect voor mezelf. Ah jongen, ga straks naar het main account. Ik zal het vast zeggen. Dit is zeg maar het voorgerecht. En straks gaan we naar het hoofdgerecht. Dus, zul je zien dat jij echt geluk hebt nu. Ik denk dat je echt die Goretzka bijvoorbeeld echt goed zou kunnen gebruiken. Ja, die is echt heel vet. Maar ook die rechtsback. Die is ook echt heel goed. Ik denk die is ook goed, denk ik, ja. Ja, die rechtsback en Goretzka. Eén van die twee. Die zou ik heel graag willen. Ja, Insigne misschien wel een leuke super sub. En heb je... Ja. Ja, Donnarumma is toch niet chill, hè, qua linken en zo. Dan heb je weer een Chiellini of een Maldini of een De Ligt. Ja, daar ben je ook nog niet bij. De Ligt. Ja, nee. Ja. Oké, nee. Gaat ie, jongen. Ik klik ze aan voor jou. 4 stuk zijn het maar. Oh, daar is die! Daar is die! Ongelooflijk! Ongelooflijk! Het is goud 2 pas! De Duitse Gullit! De Duitse Gullit! Nou. What the fuck, man? Dit is serieus ziek, hè? Ja, dit is de beste speler die je kan krijgen. Hij is extinct. What the fuck, man? Goud 2 weer? Het is als je mijn playpicks van dit jaar ziet, het is wel echt bizar goed. Het is besopen, man. Het is echt besopen, man. Ja, het is het wel. Ja. Toch heel eerlijk. Ja, ik krijg hem echt niet gelinkt als ik hem in mijn playerpick zou krijgen, maar... Ja. Nee, is ook moeilijk. Voor mij ook. Komt die jongen, nummer 2. Wordt het weer Goretzka? Nou, niet slecht. Zo.
Ik wou het zeggen, het zijn best hoge. Deze gast heeft eigenlijk een beetje vergelijkbare stats als Lewandowski bijvoorbeeld. Hij is nog iets logger, denk ik. 4 sterren, 1,90. Links, normaal. Hij is dus niet super snel. Ja, maar net als die gast 85 pace of zo had, dan was hij echt ziek bruikbaar, denk ik. Hè? Maar die gasten kunnen nooit draaien, weet je wel. Dus ook al is het dribbel en zijn aanname misschien goed, hij kan niet draaien. Lastig. Maar wil je hem kiezen of wie wil je? Ja, kies hem maar. Dat is een leuke speler. Je kunt ook Handy. Nee, die kan niet rennen, Handy. Luc de Jong, ook 59, snelheid. Het moet verboden worden, jongen. Vind ik ook, jongen. Dan gaan we door de packs gebladerd. Oeh. Daar zijn ze, jongen. Wat zijn dit voor packs, man? Ja, weet ik ook niet. Oké. Bijna heeft geklikt. Had ik voor goud 1 moeten gaan, jongen. Had je 200 kaas, maar goed. Kijk, het zijn borden. Hij gaat langzaam. Het is het team van de week. Borden, het is Luc de Jong. Nee. Huh? Kleiber, ja. Wat de hel is dit? Zieke kaart. Zieke pace. Serieus, en ziek fysiek, hè? Zag je dat? Ja? Zo. Ja. Nee, joh. Maar vooral hele lijpe stamina. Ja, dit is best wel een goed kaartje, hoor, eigenlijk. Best wel, hoor. Schotkracht 86, ja, dat boeit mij niet echt met de backstage jaar. Sowieso ook mijn middenveld scoort bijna niet dit jaar. Nee, het zijn dit jaar echt je centrumspitsen. We moeten door. Lekker weg, jongen. Daarom. We moeten door. Zo is het. Main-account. Ligt er vette. Achteren. Oh, zo. Ja! Zo, een walk-out. Het is Son! Zijn broer. Die ballen. Wij horen niet. Nou ja, hè? Wij horen niet klaar. Nee, ik wou zeggen, ja. De vorige keer dat ik hem packte, was hij wel iets meer waard. En Alexis en Fellaini. 34k, valt nog mee, 34k. Maakt niet uit, jongen. Het is toch lekker. Nou, jongen, wat ook veel is, is wat jij nu uit dit packie gaat krijgen. Hij gaat weer langzaam. Zo. Zo, het zijn drie borden. Wat zijn dat voor dikke bombers altijd? Ah, drie borden spelers in één, denk ik. Kedira, ziek, je packt heel Juve hier zo. Ik ben niet slecht bezig, jongen. Toch? Überhaupt in jouw leven niet. Ja, jongen, dit was het alweer. Het zit er alweer op. Ja, ik vond het niet heel slecht. Ik vond het prima voor een goud 2. Jongen, gozer, je hebt die Goretzka. Daarom. Je hebt ziek geluk. Daarom, dat zeg ik. Heb je nu weer Dalglish? Jij verandert ook met de weken. Ja, jij hebt de vetste spits in het spel. Ik ben continu met één ding bezig, dat is mijn spits. Heb je toch weer die Guardiola? Nee, ik heb bijna Naldum daar vaak. Wel een leuk bankie, serieus. Echt een goede bank. Ja, toch? Je hebt sowieso eigenlijk wel een best wel goed team. Wat gaat er mis? Ja, de verbinding. Nee, serieus. Als ik gewoon een lekkere verbinding heb, echt dan klap je die potten zo snel door. Maar je moet lekker op de zondagavond beginnen. Begin gewoon lekker zondagavond 6 uur. Ja, ik heb nu gewoon vanaf vrijdag al de tijd. Dus ik ga vrijdag, zaterdag, zondag lekker rustig verspreiden. Okay. Dat ik gewoon dat ik lekker doorheen ram. Dat gaat helemaal goed komen. De ticket gaat goed komen. Heel goed, jongen. Ik ben trots. Laten we snel naar de main account. De main event. Ja, we zitten op het main account. Ja, heel goed, jongen. Ja, zolang ik nog steeds hoger haal dan jij, zoveel hoger, dan mag ik dat gewoon blijven zeggen, vind ik. Ja, we zitten dus, op het. Dit is gewoon om jou te prikkelen, hè, dat weet je. Ja, jongen, Elite 1, het is weer echt wel heel knap. Ik heb nog niet eens één keer Elite 1 gehaald. Het is eigenlijk een schande, een gênante voorstelling die je elke week neerzet weer. Het is ongelooflijk, maar waar. Ik zou die Pereira wel willen. Ja, Pereira en Goretzka, daar gaan we voor. Dat zijn de twee objectives, ja? Ja. Oké, jongen, die eerste player pickie, 28-2. Wordt het hem waard? Nou, doe maar Henderson. Henderson. Zou die ook Dragowski. Zo, goede pace. Goede pace, wij. Goede Achilles pace. Achilles pace, zeker. Oké, de tweede, jongen. Lekker, hè? Komt-ie. Zo. Insigne. Tonnahuma. Ze zijn gunner geworden. Ze hebben veel hogere ratings in de playpicks. Ja, dat mag wel een keer. Ah, lekker super subje dit, hoor. Kijk dan. Hij heeft ook een mooi kaartje. Dat zijn zo'n profielfoto's geüpdate. Ja, doe maar Insigne. Ja, Insigne, jongens. Lekker, zeg. Come on. Mooi gast, jongen. Maar de playpicks zijn nog mooier. Want je hebt Luc de Jong. Ja, doe maar. Luc de Jong. De verdette. 82 shooting ook maar. Hoe kan het? Wat? Nee, joh. Wat? Nee, joh. Wat? Dat klopt toch niet, of wel? 5 sterren zwak been. Nah. Heb je dat ooit gezien? Nee. Heel ziek. Heel ziek. What the fuck? Wereldwijd. 5 sterren
Zwak been, oké. Okay. 100k is eerst doen of wat wil je? Ja, zeker. Kom op, we moeten gewoon op de traditionele manier. Oké. Ik heb vertrouwen geklikt, jongen. Ja? Deze geklikt. Ja, jij wil allemaal gekke dingetjes doen, maar dat hoeft niet. Oké. Kijk, wij laten het ook eens goed pakken. Het is borden. Ah, kom nou het eens. Het blijft bij borden. Het is Ilitch. Zijn Kampel, broer. Kampel. Ja. De tweede 100k packie. Ik draai een glasje links voor geluk. Want ik voel dat het borden zijn. Het is alleen borden. Het is Frans. Het is toch Dembele. Kijk jongen, daar is die. Je hebt hem al in je teampje, maar hier is die nog een keer terug. In een mindere vorm. En Pepe. En Promes. En Meunier. Wat een wilde. Wat een geluk. Wat een vreugde hebben we hier. Oké, komt ie jongen. Je eerste team van de week. Kom op. Kom op, Weiland, jongen. Laat kom het goed op, zijn. Jongen. Kom op. 28-2, jongen. Het is. Zo, zag je dat ding spuiten? Het is. De enige echte 5 sterren weak foods. Het is. Luc de Jong. Dat is ziek hoor. 5 sterren weak foods. Ja, dat is wel een baas, jongen. Toch zijn dit echt de slechtste pakketten die je kan krijgen, denk ik. Die player picks, oké, maar dit zijn echt de slechtste pakketten. Heb je ooit dit seizoen uit dit pakket iets goeds gehad? Doe nou maar. Denk nog niet. Je loopt weer te kutten. Oh, nou, oké. Deze geklikt, het laatste packie op jouw account, jongen. Oh, het moet toch in ieder geval wel een walkout worden. Het is een walkout! Kom op! Het is Frans. Playa. Is die 86? 86, ja. En dan zit kan de Redka erachter. Die zit er nooit achter. Dat heb ik nog nooit gezien. Dat je hier dan twee zieke spelers achter elkaar in één pack hebt. Altijd kunnen. Twee dramatische andere spelers te krijgen. Ja, dat is wel zo. Henderson! Twee keer, jongen. Het is echt ongelooflijk. Maar ik heb er geen andere woorden voor. Ja, het zat altijd met die Team of 2 pakket. Die zijn gewoon slecht. Die zijn dit jaar gewoon dramatisch. Ik hoef geen verklaring. Het is gewoon dramatisch. Nee, ik hoef geen verklaring. Ik wil gewoon even zeggen dat het weer ongelooflijk is. Ja? Mm-hmm. Oké. Ben ik met je eens, jongen. Hoe kom je trouwens aan deze speler? Want jij doet nooit die objectives. Maar dan laat je weer de andere doen, hè? Ja, daar heb ik de verdette Damien voor. Oké, Damien, man. Je hebt goed bezig. Kijk, jij hebt die ballen ook al, jongen. Oh, ongelooflijk. Je hebt Breukers. Waarom heb je Breukers? Is dat jouw held? Nee. Ah, oké, jongen. Nou, bedankt, Weiland, dat we dit op mijn account mochten doen. Ik denk dat we wel de twee beste playpickjes hebben gehad. Toch? Ja, dat kunnen klopt. We zeggen. Nee, zeker. Nee, ja, je kunt er een mooie titel van maken, ja. Ja? Dat wel, maar ik ga toch weer met een slecht gevoel mijn bed in. Ja, maar dat heb je elke donderdag, denk ik. Ah, jongen, het is ongelooflijk. Hé, hey, ik zeg vaarwel. We hebben een drukke dag. Ik wil jou bedanken dat jij het wil overnemen. Ik ga lekker onze Squadbuilder Battle video editen. Afmaken, ja. En dan zien we elkaar spoedig, jongen. En de packs met Paskie, zullen dat doen? Dat is een heel goed idee. Ja. En even ons bovenste linkje in de beschrijving. Ja, na deze video kunnen jullie dan nog de Squadbuilder Battle op het kanaal van Koen zijn. Wacht wel even, ik kan het hier zo zien. Of hieronder in de omschrijving. Precies. Oké, vet na, joh. Wil je nog iets zeggen tegen de kijkers? Nee. Aantal likes voor deze video? Nee. Oké. Like dan deze video, maar abonneer ook op dat vette, joh. Maar abonneer ook even op mij. Dan doen jullie het allemaal goed. Het aantal likes is niet belangrijk vandaag. Maar wij laten het ook voor. Geniet lekker van je eten. Word even wild. We zien elkaar snel weer, jongen. Ja? Oké, jongen. Vaarwel. Bye bye, jongen.